Oké, chef. Mijn naam is Ilias. Mijn naam is Tony. Oké, hey Tony. Nou, we hebben al het een en het ander besproken. Ja. En dus mijn opdracht, die ik dus vanuit mijn school gekregen heb, is om een kort gesprek met een persoon aan te gaan. Ja. Deze persoon over een bepaalde leeftijd te hebben. Dus jij bent de juiste geschikte persoon. En ik heb dus de opdracht om voor jezelf een bucketlist te maken. Daar zet je dan bepaalde dingen op die je wil bereiken. Dat heb ik gedaan. En een paar dingen die erop stonden voor mij was afstuderen. En daarmee een mooie baan vinden. Ja, en de vraag is dus eigenlijk aan jou. Heb jij destijds, misschien in jouw jongere jaren, een lijst gemaakt over... Nee. Niet? Nee, gewoon ik heb na de lagere school LTS gedaan. Ja. En daarna gewoon gewerkt. Oké. En de techniek? Techniek, ja. En met werken kan je dingen doen die je zonder werk niet doen. Je kan uitgaan, je kan sparen, je kunt van alles doen. Oké. Dus leren, wat jullie dus nu doen, een heel breed scala aan leerstof wat je neemt, die je eigenlijk halverwege al overboord moet gooien. Ja. Er zou inderdaad veel meer beroepsmatig gekeken moeten worden. Wat wil je worden? Wil je slager worden? Nou, dan heb je niks aan breukjes maken en aan dat soort dingen. Dus er moet veel meer gekeken worden, wat wil je? Daarvoor ga je leren. En die keuze moet je maken. Ja. Maar was dat wel elektrotechniek gedaan? Ja. Was het elektrotechniek? Ja. En wat deed je dus? 4-5 keer per dag? 5 keer per week, sorry? 4-5 keer per week. Ja. Oké, en ik zei net, dat we hebben een maand overgenomen, van 48 geleden. Ja. Ja, je hebt het zelf niet meegemaakt. Nee. Maar hoe heeft dit gewoon economie voor jou gehouden? Nou, dat de hele economie was afgebroken. Ja. En alles moest weer opgebouwd worden, zeg maar. Oké. Er was niks. Ja. En jouw familie, ik doe dat nog. Ik heb mijn ouders natuurlijk, die hebben de oorlog wel meegemaakt. En mijn oudste zuster, de hongerwinter. Ja. Ja. Nou. En wat doe je tegenwoordig? Gepensioneerd. Pensioneerd. Ja, maar daarnaast niks. Niks, gewoon sporten. Gewoon sporten. En lekker leven, dat ben je niet. Ja. Ja. Okay. En heb je het alleen gehouden bij die LTS? Of, ja, nooit verder geleerd. Nooit verder. Allemaal leren is allemaal onzin. Je moet hier daarna ook in andere baan gaan. Oké. Dus, oké. Moet 5 minuten duren hier. Ja, is het Nog 2. Oké. Jij hebt gevraagd? Ja, maar zijn er nog bepaalde doelen die je nog wil bereiken? Of heb je nog bepaalde dingen voor ogen? Nee. Niet? Oké. Want een van mijn doelen is ook om zo gezond mogelijk te worden. Dat heb je zelf gedaan. Ja? Ja, dat heb je zelf gedaan. Dat de manier van leven, die laat je hier niet opdringen door de overheid of door weet ik veel wat. Niet door McDonald's, niet door Albert Heijn, die heb je zelf in handen. Dat heb je zelf je eigen keuze. Als je gezond wil leven, dan moet je daar gezond eten, gezond, alles gezond, klaar. Oké. Heb je ook nog eens kinderen? Nee, gelukkig niet. Je bent wel getrouwd? Nee, ik ben ook niet getrouwd. Oké. Kinderen, in deze tijd kinderen te leren zetten? Ja. Nou, ik zou er maar eens heel goed over nadenken. Ja? Ja hoor. Ja, maar dan... En dat je dan drie kinderen heeft, dus... Het is leuk, maar je moet even verder kijken als ik het wel leuk vind. Ja. En
dingen, vakantie gaan. Vakanties, dat Ja? soort dingen. Gewoon leuk leven. En weer een voordeel of zo, waar ga je, is het bijna het worden? Is het nu de vet? Oké. Ik blijf in Duitsland, België, verder kom ik niet mee. Ja? Interesseert me niet. Waar ga je dan in Duitsland? Want ik kom ook regelmatig in Duitsland. Ah ja. Leiden, of Keulen, Düsseldorf, dat soort dingen. Ja, als het goed is het er nu voorbij. Ja, is over nu. Ja. Oké. Nee, wel, hè? Ja, dat is waar, dat is goed. Hoe stoppen we? Als je nu stoppen?